Op een dag trok Apollo op wandeltocht. Het is mooi weer vandaag. Oh, wat een mooie jongvrouw zie ik daar liggen. Liggend nabij de rivier met haar door een briesje bewegende haar. Hij bleef daar eventjes naar haar staren en ging toch verder. Na een eindje stappen kwam hij een varken tegen. Ik weet dat ik dit varken met enkel 1 pijl kan raken. En hij schoot, met Cupido als toeschouwer, recht in het varken. Blij van zijn overwinning ging hij vrolijk verder. Toevallig kwam hij Cupido tegen, die een boog vasthield. Zeg, wat doe je daar, onnozelaar? Zo'n vechtersboog. Die past toch beter bij mij? Hier, ik kan er feilloos dier en vijand mee verwonden. Ik heb onlangs een giftig varkenslijf van meters hoog de pythonvarken met slechts 1 pijl neergeschoten. Pak jij nu maar, braaf je fakkeltje, en steek je liefdesvuur waar je maar wilt. Maar meng je liever niet in mijn triomfen. U ziet, Apollo, altijd raak. Mij best, maar ik raak u. En net zo goed als alle dieren voor goede onderdoen, moet u nu buigen voor mijn macht. Toen haalde Cupido 2 pijlen uit zijn koker. Ze hadden een verschillend doel. De ene zorgde voor het verliefd maken van de getroffene. De ander daarentegen verdreef de liefde. De pijl om de liefde op te wekken was van goud en haar punt was scherp. Ze was goed te onderscheiden van de andere, die stomp was met een loden schacht aan de onderkant. Cupido schoot de liefdeverdrijvende pijl in de richting van Daphne en trof haar. De liefdeverwekkende pijl was voor Apollo bedoeld. Hij werd op slagsmoor verliefd op Daphne, die hem ontvluchtte. De vader van Daphne vroeg haar vaak om een schoonzoon en kleinkinderen, maar ze ging naar haar vader en zei: Laat mij, lieve vader, voor mijn hele leven maakt zijn, net als de vader van Diana het toeliet. Haar vader stond het toe, maar haar schoonheid trok Apollo aan. Hij volgde haar om haar te pakken te krijgen, maar ze vluchtte, zoals ze alle andere mannen ontvluchtten door zich schuil te houden in bossen en door afgestroopte dierenhuiden te dragen. Ze was een concurrent van Diana geworden door de naam geliefde te ontvluchten. Haar ongeordend haar was bijeengebonden met een hoofdband. Ze wees vanaf dan allen af die naar haar verlangden, omdat ze vol afkeer was voor al haar minnaars. Zo doorkruiste ze, zonder man, afgelegen bossen. Ze wou niks meer te maken hebben met Hymen, Amor en zelfs niet meer met het huwelijk. Apollo was buiten adem en riep naar haar: Daphne, mijn nimf, ik smeek je, blijf. Ik volg je niet vijandig. Je vlucht, mijn nimf, zoals een lam een wolf ontvlucht, een hert een leeuw, of duiven voor een andelaar onrustig wieken. Dieren die voor een vijand vrezen, maar ik jaag uit liefde. Ik arm, pas op, pas toch op! Je valt, de doornstruiken schrammen je benen, zulke benen. En dan krijg ik nog de schuld. Waar jij nu loopt is ruwe terrein. Maak minder haast, ik bid je, vlucht niet zo snel. Dan zal ik minder haastig achtervolgen. En kijk dan, wie je zo het hart op hol brengt. Heus, ik ben geen bergbewoner, ook geen onbehouden herder die zijn kudden in het oog houdt. Denk toch na, je weet niet wie je ontloopt, en daarom loop je. Ik ben heerser van Delphi en Clarus, Tenedos en Pataras paleizen. Jupiter is mijn vader. Ik duid aan wat is, wat was en wat zal zijn. Door mij ook klinken lier en dichtgun samen. Mijn pijlen treffen altijd doel, maar nu schoot een pijleter dan die van mij en trof mijn hart. Een open mikpunt. Ik ben het die geneeskunst uitvond. Alom klinkt mijn naam als de genezer. Ik beheers de wonderkrachten van kruiden. Maar, arm ik, er is geen kruid dat tegen liefde helpt. Die kunst van mij, die anderen beter maakt, verzaakt zijn meester. Daphne kon niet meer volhouden en liep naar haar vader om hulp. Ah, vader, help mij. Een riviergod heeft toch macht. Bevrijd mij van dit lichaam dat me veel te mooi deed zijn. Hij luisterde naar haar. Ze verstijfde. Haar armen vormden om tot takken. Haar haar tot loof, haar voeten tot wortels en haar hoofd werd kruin. Haar mooie lichaam was nu een lauw gierboom geworden. Maar ondanks ze een boom werd, beminde Apollo haar nog steeds. Omdat je niet mijn vrouw kunt worden, zul je in elk geval mijn boom zijn.
En jij zult voortaan mijn haar omkransen en mijn lier- en pijlenkoker sieren. Jij zult Romeinse overwinnaars begeleiden als hun blijde zege klinkt en het kapitool de lange stoeten ziet naderen. Jij zult een zeer getrouwde wachtpost zijn vlak voor Augustuspoort, dicht naast de eikboom in het midden. En evenals mijn jeugdige hoofd steeds lange lokken draagt, zul jij voor goed gelauwerd zijn en nooit meer zonder lover. De laurierboom knikte met de nieuw ontstaande takken en bewoog haar kruin op het hoofd.